belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Fundación Cas Popular concentreert zich meer op sociale huizen en niet op het onderhouden van monumenten. Als er mensen zijn die geïnteresseerd zijn in monumenten die nu eigendom zijn van FKP, dan wordt dat voorgelegd aan de Raad van Commissarissen. Dat heeft de directeur van FKP, Arthur Kon, gezegd. Hij benadrukt dat het belang van FKP vooral is dat veel mensen een betaalbare woning kunnen krijgen. De illegale bouw van een pier bij Pietermaai heeft schade opgeleverd aan het koraal. Dat heeft minister Cooper gisteren in het parlement gezegd. De Extra schrijft er vandaag over. Er was veel aandacht aan de illegale bouw bij Scuba Lodge. Dat gebeurde terwijl Cooper op vakantie was. Vanaf zijn vakantieadres heeft hij ervoor gezorgd dat de bouw stop werd gezet. De statenvoorzitter, Charretti America Francisca, heeft gisteren een brief gestuurd aan alle parlementariërs waarin ze aangeeft dat alle reizen naar Parnatino-vergaderingen dit jaar komen te vervallen. Er is geen geld voor, zo schrijft ze. De uitzondering betreft 1 vergadering. Daar wordt nog gekeken hoe dat betaald kan worden. Volgens de statenvoorzitter is er geen ruimte voor extra reizen dit jaar. Benzine en diesel zijn vanaf vandaag goedkoper. Benzine kost vanaf vandaag 2,62 gulden. Dat is een tijdelijke verlaging van 19 cent per liter. Diesel gaat van 2,40 gulden naar 2,22 gulden. De prijsaanpassing is bekendgemaakt door toezichthouder Bureau Telecommunicatie en Post. Deze volgt op de eerste reguliere prijsaanpassing van afgelopen dinsdag. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar meia hora, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Een bedrag van in totaal 12 miljoen gulden wordt verdeeld onder 75 entiteiten die onder de overheid vallen. Dat heeft minister van Financiën Javier Silvania bekendgemaakt. Hij heeft het de naam gegeven San Antonie. Op dit moment wordt het geld verdeeld. Sommige instellingen hebben al een bedrag gekregen, de andere zullen dat op korte termijn krijgen, aldus Silvania. Een chauffeur verloor gisteren de macht over het stuur en reed met zijn auto tegen een speelplaats aan de Ronde Klipweg aan. Op dat moment waren er gelukkig geen kinderen aanwezig. De chauffeur is licht gewond geraakt en de chauffeur was vooral geschrokken door het ongeluk. Gisteren vond aan het eind van de middag in Salinha een auto-ongeluk plaats. 3 auto's waren daarbij betrokken, alle 3 de auto's raakten ook beschadigd. Daarnaast raakten 2 verkeerslichten ernstig beschadigd. Dat leek in eerste instantie ook te zorgen voor gevaar voor de omgeving, omdat de stroomleidingen naar beneden kwamen. Uiteindelijk is alles zonder grote problemen opgelost. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.